Het gaat om een proefportret uit 1936, gemaakt door de Hongaarse kunstenaar Hernadi. In die tijd wie de Bolzeter Brandsma, hoogleraar op de Universiteit van Nijmegen. Het echte portret is bij een bombardement in de Tweede Wereldoorlog verlengd en toch waar dat ik deze proef er net meer wie. We waren er al een jaar naar op zoek. Niemand wist in Nederland van of het nog bestond en waar het dan zou zijn. En het bleek bij een particulier te hangen in de Randstad. Die wilde het graag kwijt. En via kregen wij het dus aangeboden. Nou, dit is echt een moppenslag. Echt een fantastische dag voor ons als museum. Normaal heeft een hoogleraar zijn baret op als hij loopt. Hier heeft hij hem in zijn hand. Hij heeft hem niet op. En het echte portret, want dit was een voorstudie, daar heeft hij de baret op, zittend aan een tafel. Terwijl als je zit, doe je juist je baret af. Dus ik begrijp dat de voorstudie maakt een wat haastige indruk. Dat de universiteit waarschijnlijk gezegd heeft, nee, dat vinden we niet chic genoeg voor Titus. Het schilderij komt van een particulier uit de Rijnstad. De vrouw die het anoniem bleef wil, hier net in de gaten wat voor bijzonder zo'n wand hing hier. Het is voor het eerst dat het Titus Brandsma Museum een schilderij omkeert. Wat het kost, het wil ze net zeggen, maar ze willen het maar wat graag gaan. Haar vader had het haar nagelaten. Dat was een student van Titus geweest. Die was een fan van Titus geworden. En die had het bij een kunsthandel zien hangen. En heeft het toen aangekocht. Het heeft jaren bij hun in huis gehangen. En ze wist dat het Titus was. Maar ze wist niet hoe en wat en wie en dergelijke. Nee. Want heel november is het werk nog te zien op een expositie. Daarna zal het restaureerd worden. Titus Brandsma werd in 1942 door de Duitsers vermoord in Dachau. Hij was nijstpater, ex-journalist, hoogleraar en verzetsheld. En is in 1984 zelf verklaren. Het museum hoopt er nog heel dit op dat er echt heilig verklaren wordt. Als je heilig wil worden, dan moet er een wonder gebeuren. Daar zit Bolzwart op te wachten bij Titus. Maar vandaag is dat wonder gebeurd. Daar moet Titus achter zitten.